Welkom bij dit mooie dekprofielske van het eerste plak locals van de Lightsource deck. Het is net zomaar een mooi deck, het is een 40 kaarten deck. Die had probeert zo puur mogelijk te houden, dus wie speel je? 3 Judgment Dragon. Net één doet het meer, behalve ik, omdat ik het grapsig vind. En het wie van locals. Ja, gewoon hartstikke mooi. Treeën van de Lumina die discard in je spest die graf net echt once per turn elke copy dotters. Natuurlijk in van de naam van Judgment Dragon, want toen moest jouw naam in graf om Judgment Dragon te specialen. Daarna gaan we van de treeën reden. In principe is dit eigenlijk een mild waar en hoop dat er iets goeds uitkomt. En dat is ook wat we groten als dien hebben. Ik speel 40 kaarten en dan speel ik Wolf. Net alleen nog vanwege de jouw naam die ik graag in mijn graf heb van Judgment Dragon. Maar ook omdat er een beetje een rank jouw toolbox in zit. De meesten verklaren die vergek als op 40 kaarten Wolf speelt. En ze verklaren die al helemaal vergek als dan ik naar die 2 files laat zien. Deze monsters kan net normal summon de wolf naar de fields. Ik net, ze moeten special worden door hun eigen effecten. Maar als dat lukt, dan krijgt insane combo'je. En soms breekt ik als het tering, maar dat haast net altijd. En in Lila, die pakt een speltrap, waar namen. Het is gewoon goed. Nou laat ik neem een kaartje en die me single-handedly gewoon van Draco willen laten had. De treeën, Dino Wrestler, Prankertops. Jan, als dit zoals jongen, ik haal van die, maar doe kerst die Pranky Boy net ha. Het is gewoon zo, dit is de shit. Verder in de monster line-up vinden we de laatste aanpassing die ik in deck dien had, de treeën Ash. Ik vond ze toch nodig en Stjandel wie is die Hambi gewoon echt geen zoon, want ja, iedereen op local speelt draw power. En het is mooi om te zien draw power nee te zeggen. Vervolgens hebben we de Performable Engine, de treeën level fjouwers. Doe kerst een extra damage juggler speel ik zo net waan door als genoeg level fjouwers om ergens te komen. Vervolgens gaan we naar de spelstar. Die gaat 3 Charge of the Light Brigade. Mail 3, dat is cast en dat is prachtig. Zie je in je zelfs al wordt dit ding echt. Lever dat deze echt wordt dan de volgende